Hoi, hoi, Rinda hier. Ik ben vandaag in Almelo, waar ik het Twentepad ga lopen. En dit is wat ze noemen een shakedown hike, waar ik alles uit ga proberen wat ik ook meeneem naar Nieuw-Zeeland. En alles wat niet bevalt, dat valt af. Het Twentepad is een van de laatste plekken. Nee, dat moet ik even goed zeggen. Het Twentepad is de laatste plek in Nederland waar je kunt paalkamperen. En dat betekent dat er gewoon ergens in het bos een paal staat en daar mag je kamperen. Dus dat lijkt me ontzettend leuk. De meeste paalkampeerplaatsen in Nederland waren van Staatsbosbeheer. En die zijn opgegeven omdat er toch wel misbruik van werd gemaakt. En er kampeerden meer mensen dan mocht en er werd veel afval achtergelaten. Dus daarom heeft Staatsbosbeheer de paalkampeerplaatsen gesloten. Maar in Twente zijn ze van particuliere eigenaren en daar bestaan ze nog. Dus eigenlijk een beetje wild kamperen. Maar dan op zijn Nederlands. Ik heb er ontzettend veel zin in. De route is volgens het wandelboekje 85 kilometer. Maar volgens de GPS 95. Dus we gaan het zien. Ik denk dat het heel erg mooi gaat worden. Aan de wandel. Thank you.
hoi. Nou, het was even zoeken, maar ik heb de parkkampeerplaats gevonden. Een mooi plekje midden in het bos. Wel vlak langs een drukke weg. Maar ik hoop dat het vanavond rustiger wordt en dat er niemand meer rijdt. Het is ongeveer 700 meter van de route af. Er is geen water, zijn geen toiletten. Het is echt wild kamperen hier. En dat vind ik heerlijk. Maar wil je nou echt kamperen? Dan is ongeveer 800 meter terug pal langs de route kamperen bij de boer. En daar heb je wel alles. Dus dat is ook leuk. Ik heb even getwijfeld. Maar ja, hoe vaak kun je in Nederland nou wild kamperen? Dus ik heb toch doorgezet en naar de paalkampeerplaats doorgelopen. De route vandaag was erg mooi. Ik ben van Almelo tot iets voorbij Tubbergen gelopen. Nou, het was prachtig weer. Hele mooie route, heel veel onverhard. Veel langs het water. Ja, daar hou ik van. Het is wel in Nederland ontkom je niet aan de drukte van het verkeer. Dus je merkt wel dat je in de beschaving zit. En dat is iets waar ik heel erg naar uitkijk in Nieuw-Zeeland. Dat je echt helemaal geen auto's hoort. En één bent met de natuur. Ja, dat ben ik hier ook een beetje. Dus ik ga lekker genieten van een mooie avond. En misschien komt er nog een reetje langs. Tot morgen!